AZ Fortuna. Is het spel bevallen? Ja, ik moest van jullie nog een keer terugkijken. Voor straf. Ja, je moet je huiswerk laten doen. Ja, weet je, ik heb daar met bewondering naar zitten kijken. Want AZ is gewoon een hele goede ploeg. Ja. Twente of AZ kunnen zelfs nog kampioen worden. We zijn pas halverwege, maar toch. Maar weet je wat me gisteren overviel? Daar moet jij iets over zeggen. Ik zit gisteren naar Fortuna te kijken en ik had op een gegeven moment het gevoel dat ik helemaal niet naar Fortuna zat te kijken. De kleur van de shirts bevielen me niet. Op een gegeven moment zag ik dat er, of corrigeer me. De zwarte shirts bedoel je dan? Zwarte shirts, maar geen enkele binding met Fortuna Sittard met name. Alleen maar buitenlanders. Hoe heet die? Polkladon valt nog in. En de Turkse Nederlander die valt nog in. Nou, Duarte stond er natuurlijk wel in. Duarte, sorry. Ja, eentje dan. Ja. In de basis. En op een gegeven moment dacht ik echt... en weer wat buitenlanders aangetrokken. Niet dat dat erg is, maar ik had op een gegeven moment toch een beetje een nostalgische inzinking. In de zin van, je staat gewoon niemand in waar zeg maar, de regio zich echt mee kan identificeren. Moet dat? Nee, dat moet helemaal niet. Want daar waar geld is, heb je steeds minder mensen uit je eigen jeugd. MBV is het voorbeeld van, je hebt weinig geld, dus stroomt daar meer door. Dus of gebrek aan geld of visie. En als je veel geld hebt en geen visie, dan staan er geen lokale helden in. Het is wel heel erg moordend, vind ik, voor een jeugdopleiding. Het is moordend voor een jeugdspeler, lijkt mij, dat je niet iemand uit je straat of uit het dorp of stad een keer tegen kunt komen die ook Fortuna 1 haalt. Weet je, uiteindelijk maakt het waarschijnlijk de supporter weinig uit als je club Eredivisie of zelfs succesvol is in de Eredivisie. Maar toch had ik toen, ik zat ernaar te kijken, het was ook niet echt een topwedstrijd waarin veel gebeurde, dat ik dacht... zou leuk zijn als er nu Boeze, Eleveld, Maas, noem maar op en ga maar door. Ja, maar goed, ja. Dat miste ik. Tijden zijn natuurlijk wel veranderd. Heel erg. Welke club heeft dat wel nog? Precies, en ik had vorige week die wedstrijd tegen PSV thuis, waarin ze tot de laatste minuut gingen en het publiek erachter had staan, had ik niet het idee van of dat die supporters nog veel uitmaken, of daar 11 Limburgers staan of 11 jongens die wel willen strijden voor dat Fortuna shirt is. Ook thuis, door de supporters, die achterkant van dat ene doel, leeft het ook. Dan lijkt het ook op de baan of vroeger hartstikke leuk. Ja. Maar bij een uitwedstrijd overvalt je dat gevoel nog een keer extra. Ja. Je zit naar 11 vreemden te kijken. Ja. En waar ik al zelfs geen binding mee heb. En dat vond ik jammer. Dat zie je toch bij MVV dat het wel werkt met Van Bommel. Ruben van Bommel hebben mensen toch meer gevoel bij dan als daar een Italiaan had gestaan. Ja, nee, dat is ook zo. En het is gewoon leuk, denk ik. Maar misschien ben ik een nostalgist of romanticus. Maar het overviel mij gewoon. En als het voetbal dan ook niet echt is om te zeggen van flats, dan komt dat van beide kanten bij elkaar. Hè? Maar het spel was gewoon niet... ik ben er nog altijd niet heel optimistisch over. Ja. Nee.